koeienbeest. Als ik slagroom sta te kloppen, als ik boterhammen smeer, op mijn witte motor rondrij in een pak van glanzend leer, ossobuco zitten eten, een gebroken bordje lijm, altijd moet ik aan je denken, want wij hebben een geheim. Ik hou van jou. Jij bent de liefde van mijn leven, en zonder jou lijkt heel mijn leven niks meer waard. Ik hou van jou, ik zou je alles willen geven, dus vraag maar op, maar vragen ligt niet in je aard. Jij bent niet te vergelijken met verwende stadse meiden. Jij bent simpel en tevreden en bevallig en bescheiden. Zie ik jou met je vriendinnen, krijg ik ook de kuddegeest. Runderlapje, ossenhaasje, koeienbeest. Ik zou een lichtbox willen bouwen, sterker nog een boerderij. Ik zou een loflied willen schrijven op de wrongel en de wei, op je mooie grote ogen en je vel van zacht veloer. Maar ik ben helaas geen dichter en ik deug ook niet voor boer. Ik hou van jou. Jij bent zo sympathiek agrarisch. Wat moet je met zo'n decadente chagrijn? Ik hou van jou. Jij bent zo volbloed vegetarisch. Ik schaam me vaak omdat mijn vlees zo zwak kan zijn. Ik zou hooi en stro en koeken aan je hoefjes willen leggen, en het ook, als dat jouw smaak was, graag met bloemen willen zeggen. En dan zocht ik hele bossen van de allermooiste uit. Melkviooltjes, boterbloemen, kaasjeskruid.